Heel die wandeling lang, Clara. Bent u erg van me geschrokken de laatste keer? Nee, helemaal niet. Droomde ik hoe jij deze brief las. Het is niet dat ik bang ben voor de dood. Heel die wandeling lang. Ik zou de dood omarmen als hij kwam. Nee, ik vrees alles wat daarna komt. De dichtgetimmerde kist, de verstikkende aarde, de wormen, de verrotting. Van die spookbeelden raak ik in paniek. Ieder ding, zelfs die vrouw, alles deed me denken aan jou. Zelfs er alleen maar over praten. Alles deed me denken aan jou. Maar al bent u ziek, er is altijd hoop dat u beter wordt. Wat belachelijk. Hoop is schaars in mijn geval. Zoek dan naar de kleine genoegens die het leven nog biedt. Om te kijken naar. Hoe dan? Door anderen te helpen, bijvoorbeeld. Anderen en te helpen. Denken aan jou. Ik heb in armenhuizen gewerkt, kapitein. Ik ging me niet beter doorvoelen. Me herinneren. Medelijden is louter gefrustreerde liefde. Van jou. Dode liefde. De warmte van een vrouw. De welving van een herinnert me hoe warm het is in bed met jou. Hoe ik je mis zo ver van huis. Door pure truizen van een man. De streling van een hand. De weelde van een vrouw. Zulke gedachten zijn slecht voor u. Kijk om je heen en geniet van alles wat mooi is en leeft in de natuur. De bomen, de bloemen, de geur van de warme lucht. U maakt alles zo simpel, kapitein. Alsof iemand op slag gelukkig wordt door een boom of een bloem. Misschien was het de jurk, de adem van de stof. Die prikkelende geur van warme zijde in de zon. Vermengd met haar subtiele eigen geur. Dat vrouwelijke parfum. Niemands leven is totaal gelukkig. Het enige geluk waar we zeker van kunnen zijn, is de liefde. Hoe bedoelt u? De tuin was vol van jou. Vriendschap? Familie? Ik bedoel een hogere vorm van liefde. Vandaar dat ik al gauw. De liefde tussen twee mensen. De liefde tussen twee mensen? Ja. Liefde vult iedere seconde. Liefde groeit iedere minuut. Liefde maakt alle dingen mooi. Alle dingen mogelijk. Alle dingen nobeler. Liefde maakt van twee levens één. Dat je samen bestaat, samen versmelt. Leeft als één, voelt als één, denkt als één. Liefde ziet alleen zichzelf. Liefde ziet alleen zichzelf. Liefde opent mijn hoofd. Liefde opent je hart. Liefde laat je ziel. Liefde vult iedere geliefde. Zoals? Als wijn. Als een soort bedwelming. Als een verblinding, zo u wilt. Ja, die liefde ken ik. Ja? Uit boeken. Maar u spreekt als iemand die zelf verliefd is.